la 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 la. Hallo Smurfin, ik ga een solo spelen in het vakantiefestival, moet je horen. Oh, ik heb nou geen tijd meer, zien Smurf. Later misschien, ik moet mijn cadeautjes onder de boom leggen. Dag! Hey Mopper, luister me solo. Ik haat solo's. Rustig aan. Pas op, voorzichtig klungel. Langzaam, langzaam, potige, voorzichtig. Voorzichtig, slant. Hey Smurf, luister me solo. Nou, niet muziek, Smurf. Je weet toch wel dat grote Smurf altijd zegt dat de grote pudding een van de belangrijkste elementen is in het kerstgebeuren. En dat je je door niets mag laten afleiden om ook maar een druppel te morsen. De Smurfen weten geen goede muziek meer te waarderen. Wil jij me solo horen, luilak? Die cadeautjes zien er smurfig uit, lol, Smurf. Mijn speciale kerstverrassing. Voor iedere Smurf eentje. Heb jij ook een verrassing? Ik heb een kerstsolo geschreven, wil je het horen? Ho, oh, hey, muziek, Smurf, waar? Dat is niet leuk. Nou moet ik een ander maken. Ik brand van ongeduld. Ik kan niet wachten. Het is de grootste pudding die ik ooit maakte. En ik heb geen druppel gemorst. Ik weet dat grote Smurf blij zal zijn met mijn werk en ik voorspel jullie allemaal. Wil je nu mijn solo horen? Nog een Smurfie hoger. Voorzichtig met die ballen. Iets lager, Smurfin. Goed zo, uitstekend. Oh, al mijn Smurfjes zijn zo gelukkig. Dit wordt geloof ik het mooiste kerstfeest dat we ooit hadden. En sindsdien in iedere kerstnacht gaat die lieve kerstman met zijn witte baard en zijn grote rode muts op en met een grote zak op weg om de kleine kinderen op te zoeken over de hele wereld. En brengt cadeautjes. Oh, wat een mooi verhaal, grootvader. Bestaat de kerstman echt, grootvader? Nou, toen ik nog een klein jongetje was, kon je je kerstavond niet zonder hem voorstellen. Kerstavond, bah. Oh, ik haat feestdagen. Maar kerstmis veracht ik toch het meest van alles. Als ik denk aan al die ellendige Smurfen daar ginds, met al hun idiote cadeautjes, spreiden al hun, ja, liefde ten toon. Ik moet het niet, ik moet het niet, ik moet het niet. Afrela, die ellendige kat. Ik verander je in een vloerkleedje waarmee je kan... Wat is dat? Mama's oude recept om het leven ellendig te maken. Ah, dat is het. Hiermee kan ik het Smurfkerstfeest bederven. Oh, wat zullen ze lijden als ze lang genoeg geleden hebben. Vernietig ik ze allemaal, één voor één. Ja. Oh, wat ziet dat er lekker uit. Ik neem vast een hapje. Aha. Nog niet, Smulsmurf. Ik kijk alleen maar of hij gaaf was, grote Smurf. Oh, dat is niet waar, Smulsmurf. Je nam stiekem een hapje voor jezelf. En dat is erg egoïstisch, weet je dat? Really? En er zijn 99 andere Smurfen die ook wel wat willen hebben. Really? We willen allemaal evenveel van de grote pudding, omdat... Real Smurf! Dank je. Nou, zoals ik al zei, Smulsmurf, de grote pudding is pas helemaal klaar als we het laatste ingrediënt toevoegen. U bedoelt de laatste walnoot, grote Smurf? Precies, de laatste walnoot. U bedoelt de grote, plompe, rijpe, verrukkelijke noot die... Die jij op had. Sorry, grote Smurf, het was te verleidelijk. Het is niet erg, Smulsmurf. Ik leen wel een andere walnoot van de eekhoorn. Als we het laatste ingrediënt hebben. Het geheim van die lieve oude mam. Olie uit rattenwas. Oh, ik verheug me nu al, Asrael. Straks is het met die Smurfen afgelopen. Ik begrijp het niet wat er nou fout ging, Asrael. Ik heb het toch volledig aan mama's recept gehouden. En ik... Laat maar vallen, ik hoor niet, ik heb hem. Ik heb hem, grote Smurf.
Ik vrees dat mijn ogen niet meer zo goed zien als ze deden. Dank je, eekhoorn, en prettige kerstdagen. O, Azrael, en dan te denken dat het bijna kerstmis is. En dat die kleine vervelende smurfen daar buiten zitten te zingen, te dansen, te lachen. Juch! Je wordt er gewoon niet goed van. Kon ik ze maar te pakken krijgen bij hun vuile kleine rothuidjes, dan zou ik... Ja, wat nou weer? Wie zijn jullie? Huh? O, lieve meneer, onze slee is omgeslagen. En opa doet zijn ogen niet meer open. Wilt u ons helpen? Hebben jullie wel geld? Nee. Nou, ga dan weg, ik ben bezig. Oh, hij is gemeen. Ja, dat is waar. Kom, William, we vinden wel iemand anders om ons te helpen. Mijn neef en nichtje hadden al lang hier moeten zijn. Ik was er al tegen dat ze de reis met hun grootvader zouden maken. Organiseer onmiddellijk een opsporingsactie. Ja, heer. Denk je dat grootvader naar de hemel is, Quinny? Alles komt in orde. Iemand zal ons zeker willen helpen. De brutaliteit van die twee kinderen. Mij in mijn werk te storen. Nou eens kijken. Waar was ik? Oh ja, 2 druppels paddenspuug. Nee, dit recept zal nooit lukken zo. De smurfen. Er moet toch een manier zijn om ze te vernietigen. Wie bent u? Wie ik ben is niet belangrijk. Wat belangrijk is, is dat ik je de macht kan geven om de smurfen te vernietigen. Oh, en wat wilt u daarvoor terug? Ik wil de 2 kinderen die in het bos verdwaald zijn. Mama, mag ik vragen waarom? Wraak, gewoon wraak. De oom van de kinderen, de goede Baldieu met zijn ziekelijke goedheid, bemoeit zich voortdurend met mijn zaken. Hij heeft mij belet mijn daden uit te voeren, keer op keer. Nu wil ik hem laten leiden door de kinderen te kidnappen. Aha. Natuurlijk had ik ze zelf kunnen kidnappen, maar helaas kan ik het niet allemaal alleen af. En daarom dacht ik aan jou, Gargamel. Ik begrijp het. En de smurf, hè? In deze rol staat hoe je het smurfendorp kunt vinden. En wat je moet doen als je daar eenmaal bent. Ja, daar ga ik nu meteen wel. Eerst de kinderen en dan de smurfen. Ja, natuurlijk. Joehoe, kinderkens. Waar zitten ze, die 2 lummels? Joehoe, kinderkens. Hallo, wij zoeken 2 verdwaalde kinderen. Mijn neef en nichtje, heeft u ze gezien? Nee, niet gezien. Er is een ongeluk gebeurd. De slee van een opa is omgeslagen. Het gaat goed met hem, maar we kunnen de kinderen niet vinden. Oh, arme stakkers. Maar ik beloof u, ik zal goed naar ze uitkijken, edele heer. Ik geef een beloning. 10 goudstukken als ze veilig thuiskomen. 10 gouden? Nou, dat is erg gul. Maar het belangrijkste is natuurlijk dat de kinderen ongedeerd zijn. Ik bid dat de kindertjes het goed maken. Hou je ogen open, we vinden ze vast wel. En nog een gelukkig kerstfeest, brave man. Oh, en een vrolijk kerstfeest voor jullie allemaal. 10 goudstukken, hè? Misschien is er wel een manier om alles binnen te halen. De smurfen en het goud. Joehoe, kinderkens! Oh, ik ben zo bang, Quinny. Arme opa. Rustig maar. Opa mankeert echt niks. Stille nacht. Het lijkt wel een kind. Ja, dat is nou precies wat ik dacht, grote smurf. Nou, ik zeg, laten we... Hé, hey, wacht op mij! Stop, zeg ik. Nee. Blijf van die kinderen af, zeg ik. Het zijn onze vrienden, begrijp je dat? Dat is de kerstman! Ja, dat hoop ik. Braaf zo. Ga nou maar weg, beste vrienden. Oh, onze opa is gewond en die heeft hulp nodig en onze slee is omgeslagen. Waar is je grootvader? Hij is bij de slee. Potige, Brilly en Klungel, zoek die slee. Ja, grote smurf. Smurfin, ga terug naar ons dorp. We moeten die kinderen helpen. Ja,
grote Smurf? Nou, kinderen, maak je maar geen zorgen, hoor. Bent u de kerstman? De kerstman, stel je voor, zeg. Daar is hij! Kom op! Kijk uit, kijk uit! Sorry, potige. Zie je ergens een grootvader, Brilly? Abso Smurf, niet potige, maar er moeten hier veel grote mensen geweest zijn. Nou, laten we dan maar teruggaan naar grote Smurf en het vertellen. Hey, potige, Brilsmurf, kom eens even kijken. Een brief. Kun jij lezen wat er staat, potige? Wat er staat is niet belangrijk, Klungel, maar wat het betekent, dat is pas werkelijk belangrijk. Daar gaat het om. Nou, lees dan maar op, vooruit! Gwenny en William, grootvader mankeert niets. Blijf bij de slee, ik kom terug, ik hou van jullie. Oom Edgar, de boodschap is duidelijk niet voor ons. En daar staan we dan, drie kleine blauwe dwergjes in de sneeuw. Hé, hey, wacht op mij! De truc, Azrael, is die kinderen bij de vreemdeling afleveren. Het Smurfendorp vernietigen. En dan een reddingsboog verzinnen voor die anderen. En dan de beloning ontvangen. Het is briljant, Azrael. Een plan om van te smullen. Joehoehoe, kinderkens. Wacht maar tot grootvader hoort dat we de kerstman zagen. En al zijn knechtjes. Zo'n grote heerlijke pudding. En ik heb er nog geen enkele hap van genoten. Smurf, Smurf, niet zo egoïstisch doen. Het is kerstmis en dan moet je geven, niet ontvangen. En daar jullie ver van huis zijn op deze kerstavond, geef ik jullie graag dit kleine cadeautje. Oh, dank u, wat lief van u, kerstman. Wat is een kerstman? Oh, dank u, wat is dat mooi. Dank u. Grote Smurf, grote Smurf. Ik vond het alleen grote Smurf. Oh, dat was een boodschap. Het was van jullie oom. Hij zegt dat jullie opa het goed maakt. En hij wil dat jullie bij de slee blijven, want hij komt daar weer terug. Dat is goed nieuws. Oh, kerstmama, ben ik blij. Wat fijn om opa en mijn lieve oom weer terug te zien. Mogen we onze pakjes openmaken voor we weggaan? Maar natuurlijk, William. Allemaal. Ik haat cadeaus. Oh, niet zo flauw, mon père. Niet zo flauw. Dit liedje zingen we altijd met kerstmis. Het is heel erg oud en nog waar ook. Slecht zijn is niet goed, dat vinden wij. Maar liefde maak je elke dag weer blij. Slecht zijn is zo hard, toon de liefde uit je hart. Maar slecht zijn is niet goed, dat vinden wij. Nou, jullie lieve kinderen. Slecht zijn is niet goed, dat vinden wij. Heel goed hoor, heel goed. Maar liefde maakt elke dag weer blij. Goed, en nou, potige Brilsmurf, Smurfin, hout sprokkelen. We gaan een groot signaalvuur maken. Karkamel! Laat me gaan, laat me gaan. Alsjeblieft, laat ons gaan, alsjeblieft. Kerstman, help ons, help ons. Hou je mond op mijn kat, eet je nog. Kom mee, Azrael, we komen ons water wel om die smurfen. O, grote Smurf, wat wil die gemene karkemel van de kinderen? Ik weet het niet, Smurfin, maar hij is vast iets kwaads van plan. Wat moeten we doen, grote Smurf? Er valt ons maar één ding te doen, Brilly, hem volgen. Alsjeblieft, laat ons gaan. Wat gaat u met ons doen? Dat is mijn geheimpje. Karkemel! De kinderen zijn nu van mij, zoals afgesproken. Ja, natuurlijk, natuurlijk. Dat is de afspraak. Hier, neem ze, neem ze. Mijn woord is goud waard. Ja, dat zal wel. Die vreemdeling is een heel slecht mens. En nu, zoals afgesproken, hiermee kan je dus het kleine Smurfendorp vernietigen. Ja, nou kinderen, ga met die lieve meneer mee. Ik wed dat hij een prachtig kerstcadeau voor jullie beiden heeft. Nou en af, Karkamel. En nou mee. Oh, mijn grote Smurf, hoe kan iemand zo gemeen zijn? Nou, dan ga ik maar eens. Oh, nog een prettig kerstfeest, kinderen. Aan ons dorpje. Dat moet maar wachten. Die twee kinderen gaan voorhippen. Eindelijk heb ik jullie gevonden, Smurfen. Kom eruit en zie je ondergang. Smurfen, Smurfen, Smurfen! Niemand, Azrael! Oh, maar ik geef het niet op, ze komen terug. Oh, stille nacht. Ik ben geen gewoon zonder hen. Nou, kwade krachten, altijd vuil. Heksenbrei, demonen ui. Kom, vernietig al het smurfenaar. Dat geen smurf het overleven dit jaar. Het werkt.
Oh, wat zullen ze een honger lijden. En nog dakloos ook. En nou ga ik met 10 goudstukken vangen. Vrolijk kerstfeest, Smurfen. Ze kunnen niet ver zijn, grote Smurf. Nou, laten we op afstand blijven tot we weten wat hij van plan is. Hallo! Ik heb ze gevonden. Een vreemdeling met een cape probeerde de arme stakkers het bos in te lokken. Oh, nee. Ik probeerde ze te redden. Oh, wat heb ik mijn best gedaan. Het heeft me bijna mijn leven gekost. Die man is krankzinnig. Welke kant ging die om? Daarheen. Over het ijs. Door de bomen. Daarachteraan. Nee, wacht even. Mijn beloning dan. Mijn 10 goudstukken. Die krijg je als we de kinderen vinden. Wat krijgen we nou? U stelt me teleur. Hou op! Een contract is een contract en jij hebt het onze verbroken. Ik? Oh, nee. U begrijpt het verkeerd. Ik was alleen. Hou je mond! Nou ga je met mij mee. Oh, dat zou ik best leuk vinden. Maar ik heb nog andere dingen te doen. Ik moet nog een heleboel dingen doen. Ah! Oh, ja, ik ga met u mee. Maar laat u alsjeblieft ophouden. Ik smeek u. Ik smeek u op. Naar u, Gargamel. Oh ja. Kijk, grote Smurf. Gargamel en Azrael hebben ze ingehaald. Oh, arme William. Arme Quenny. Misschien zelfs arme Gargamel. Arme Gargamel? Oh, ik kan niet meer lopen, meneer. Oh, waar brengt u ons heen? Deze plek lijkt me uitstekend. Dan heeft u mij niet meer nodig. Dan ga ik in... Integendeel, iemand zo gemeen als jij kan ik altijd gebruiken bij mijn werk. Waarvoor? Daarvoor begeleid jij mij en de kinderen op wat ik noem de laatste reis. We zouden niet meer lopen. We lopen ook niet meer, lief kind. Maar waar neemt u ons mee naartoe als ik vragen mag? Naar huis! Oh. Mijn huis! Je zult het vast leuk vinden! Nee, ik wil niet mee! Niemand verplukt de ceremonie! Alsjeblieft, u maakt me bang! Vier, toon je pracht! Breng ons thuis in deze nacht! Oh, stop, alsjeblieft! Oh, stop, houd er mee op! Ik beloof dat ik braaf zal zijn! Ik beloof het, alsjeblieft! Wel, alle Smurfen, we zijn te laat. Ja, te laat. Misschien niet. Ja, misschien niet. Maar grote Smurf, wat kunnen we beginnen tegen zulke kwade machten? Er is nog één grotere macht, die van liefde. Jullie moeten zingen, Smurfjes, van me. Zingen? Ja, zing. Zing zoals je nog nooit gezongen hebt. Klaar? Daar gaat hij. En? Slecht zijn is niet goed, dat vinden wij. Liefde maakt je elke dag weer blij. Harder! Slecht zijn is zo hard, toon de liefde in je hart. Want slecht zijn is niet goed, dat vinden wij. De kerstman! Slecht zijn is niet goed, dat vinden wij. Weg jullie ellendelingen! Jullie beseffen niet welke enorme macht ik heb. Slecht zijn is zo hard, toon de liefde in je hart. Want slecht zijn is niet goed, dat vinden wij. Slecht zijn is niet goed, houd er mee op. Maar liefde maakt je elke dag weer blij. Hoger, vlammenzee, hoger. Kinderen, horen jullie me? Ja. Zing met ons mee. Je kent de woorden. Het is onze enige hoop. Slecht zijn is niet goed, dat vinden wij. Liefde maakt je elke dag weer blij. Hoog. Slecht zijn is zo hard. Toon de liefde in je hart. Want slecht zijn is niet goed, dat vinden wij. Smurf uit volle bar. Slecht zijn is niet goed, dat vinden wij. Vuur van vuur, die stijgt steeds hoger. Laat geen goedheid door deze kring. Muur van vuur, stijgt steeds hoger. Laat geen goedheid door deze kring. Jij ook. Zing. Goedheid. Goedheid. Dat haat ik. Slecht zijn is zo hard, doe de liefde in je hart. Want slecht zijn is niet goed, dat vinden wij. Want slecht zijn is niet goed, dat vinden wij. Hij is weg. Hij is weg! Hoera! William, Wenny, hallo! Grootvader Oom!
Gelukkig, jullie zijn ongedeerd. Oh, schatjes van me. Schatjes van me. We waren zo ongerust. Gezond en wel. Daar heb ik voor gezorgd. En hoe zit het nu met die beloning? U moet hem niks geven. Oh? Hij was gemeen. Is dat zo? Nonsens. Ik probeerde ze alleen maar de weg in het bos te wijzen. U weet toch hoe kinderen zijn, niet? Wacht, doe hem geen kwaad. Het is kerstavond. Dan moet je hem vergeven. Zelfs hem? Zelfs hem. Ja, dat tijd om te vergeven. Daar ben ik het mee eens. Nou, dan ga ik maar. Ik zeg je, Azrael, er is geen rechtvaardigheid in deze wereld. Nergens. De kerstman heeft ons gered. De kerstman? Ja, en zijn helpers. U gelooft nooit wat er gebeurd is. De kerstman. Nee maar. Tot ziens, meneer kerstman. Tot ziens. Vrolijk kerstfeest voor jullie allemaal en bedankt. Nou, het lijkt niet erg op een kerstfeest, hè, smurfjes van me. Geen cadeaus, geen pudding, geen boom, zelfs geen warm bed. Maar het belangrijkste hebben we wel. Elkaar. Dat is waar. Precies wat ik denk, grote smurf. Ik haat dit, maar ik voel me wel fijn. Hallo, wil iemand mijn nieuwe solo nou horen? Ja, speel maar. Wat gebeurt er? Ik weet het niet zeker, Krummel. Er kan van alles gebeuren. Zelfs een wonder. Ja!